gepleit wordt voor mondhygiënisten. De tandartspraktijk inmiddels unaniem bijna goedgekeurd. Wat ook helpt, ik zie dat in andere beroepsgroepen, bijvoorbeeld in verpleegkunde, het feit dat Cécile Fontaine dus op een kabinet een verpleegkundige hebben, heeft heel wat dossiers versneld. Een tandarts op een kabinet hebben, zal dat ook doen. Ik zou graag een vraag richten, zowel naar dokter Willems als naar meneer Franks. Ik denk dat het een beetje duidelijk geworden is dat wij veel eerlijkere mensen zijn dan dat we over het algemeen kennen. Wij zijn niet die geldwolven die zomaar geld werken om de centen. Wat zou uw bijdrage zijn als mutualiteit? En wat zou uw bijdrage zijn als mediamens om ons imago een beetje op te pushen? Ik zal beginnen. Bij ons is duidelijk objectieve berichtgeving. En of het nu over een tandarts gaat of een advocaat of welke beroepsgroep dan ooit. Wat mij betreft heb ik geen vooroordelen, alleszins. Zeker niet. Ik vond het zeer aangenaam om een keer aan de tand te voelen. Meneer Willems, het laatste woord is voor u. Ik denk dat een aantal woorden dat u daar uitgesproken heeft, dat ik die nooit in de mond heb genomen en ook, dat ik het ook niet gehoord heb binnen de mutualiteit. Nee, wij stellen een aantal zaken vast, objectieve zaken, we stellen vast dat er problemen zijn. Goed, en we trachten daar een oplossing voor te vinden. We hebben de tandartsen of andere verstrekkers nooit afgeschilderd naar onze leden toe als scheldwolven of andere gruwelijke dingen. Nee, maar er is duidelijk een probleem en er is een probleem natuurlijk van de betaalbaarheid, daar kunnen we niet naast kijken. En als we in een situatie komen waar dat mensen, en dan zelfs nog niet allemaal de sociaal laagste categorieën, maar ook alle anderen, beginnen zorgen, essentiële zorgen, tandzorgen en andere uit te stellen om financiële redenen, dan zitten wij als ziekenfonds, die dan toch begaan is van thuis uit met de minder behoede mensen, dan zitten wij met een probleem en we moeten er een oplossing voor vinden. Maar er is nooit ergens de bedoeling geweest van u in een slecht daglicht te zetten. Dus ik denk niet dat iemand dat ooit uit mijn mond of iemand van de directieleden ooit heeft gehoord. Er is geen sprake van. Met deze minzame woorden af te ronden, meneer Willems, meneer Wagenbuur, mevrouw Wiering, mevrouw Geibels, professor Raad en meneer Thijs, bedankt voor uw expertise. Als DGT uit zou